Welkom bij Scheldemondig, een programma van RTV Scheldemond. Mijn naam is Hendrien van Walbeek en we hebben het over een passie hebben voor. En vandaag is dat een passie voor kinderen en vooral het coachen van kinderen. Ik zit hier in de studio met... Ik ben Marieke German, mama van een 5-jarige dochter en heel blij met mijn man. Geweldig, hartstikke leuk. Marieke, jij hebt een passie voor kinderen en vooral voor het begeleiden, zeker coachen van kinderen, zo noemen we dat tegenwoordig. Kun je daar in dit kort misschien iets meer over vertellen? Ja, ik heb niet alleen een passie voor de kinderen, maar ook voor de ouders. Wat ik heel belangrijk vind, is dat ouders en kinderen zich veilig voelen binnen de gezinssituatie. En zich kunnen uiten, weten wat gevoelens zijn, wat emoties zijn. En dat is wel mijn missie die ik wil brengen in gezinnen. Wat mooi, wat een bijzondere missie eigenlijk, Marieke. Jij hebt ook eigenlijk een klein filmpje opgenomen die met ons aller Jan Rubbens is opgenomen. Daar hebben we een klein stukje van meegenomen. Zullen we daar eerst even naar kijken? Ja, gaan we doen. We zitten gezellig na deze Fien en Teun, het grote dierenfeestfilm, zitten we hier met Joep. Joep, Ja. wat heb je ervan gevonden? Vertel. Ik vond het echt heel leuk. Ja, maar Jan, toen de film ging beginnen, was ik nog een klein beetje bang. Maar toen zat ik heel dicht bij Zoe. En toen was het wel goed voor mij. Ja, en toen ging de film starten. En dan gingen ze zingen en dansen. Ja, kijk, daar hou ik van. En dan word ik helemaal blij. Ja, dus het was niet meer eng. Dus, eigenlijk is het zo, als je bang bent, Joep, dat je dan toch probeert niet bang te zijn. En dat is gelukt, toch? Ja, het is altijd wel fijn als er dan iemand bij je is, hè. Kijk, die meiden hebben me wel geholpen. Ja, en de knuffel hier, die kon ik dicht bij me houden. En dan was het gewoon leuk. Ja. Helemaal goed. Nou, en wat vond jij van de film? Leuk. Ja? Hoe heette de film ook alweer? Weet je het nog? Nee. Dan gaan we even kijken. Nou, dan gaan we even kijken. Kijk. Fien en Teun. Teun. Hey, jij hebt ook naar Fien en Teun gekeken. En wat vond jij ervan? Heel leuk. Nou, en mama? Hele mooie film. Ja, hè? Nou, dankzij hier het Ledeltheater waar wij te gast zijn, zullen wij dan even dankjewel roepen. 1, 2, 3. En Joep, wat vind jij er nou van? Ga je ook dankjewel roepen? Dankjewel. Doei. Nou, dankjewel dat jullie er allemaal geweest zijn, toch? Nou, dan gaan we weer straks weer in mijn eentje op pad terug naar huis, toch? Echt heel leuk. Ja, hè? Nou, zoals je ziet, zoals we gezien hebben, het is natuurlijk een filmpje, kort stukje van een eerdere opname met Jan. Waarin je kort vertelt wat een kindercoach eigenlijk een klein voorbeeld geeft van wat die kan betekenen. Ja, klopt. Wat ik voornamelijk gebruik is mijn grote vriend. Kijk, hij zit hier naast me. Dat is leuk. Ja, dit is Joep. En Joep is echt het vriendje van de kinderen. Dus vaak wordt een handpop ingezet als hulpmiddel. Pedagogisch hulpmiddel noemen ze dat dan. Maar Joep is net zo ondeugend. En haalt net zo graag de grapjes uit die de kinderen ook uithalen. En dat schept een band. Want tegen een vriendje durf je eerder te vertellen wat je moeilijk vindt, wat je lastig vindt, dan tegen zo'n vreemde mevrouw die binnenkomt. Ja, daar heb je wel inderdaad een punt, zeg maar. We hebben het over kinderen, maar wat voor leeftijdscategorie van de kinderen gaat het over? Hebben we het dan over 0 tot 20 of hoe moet ik dat zien? Ik coach en ondersteun vooral de kinderen in de basisschoolleeftijd, dus vanaf een jaar of 4, soms ook 3 jaar, tot 12 jaar. Oké. Dat is natuurlijk een leeftijd waarin er heel veel ook verandert natuurlijk in een kinderleven. In veel gevallen is een kind natuurlijk tot aan 4e jaar dan wel thuis, dan wel op een kinderdagverblijf met een andere insteek natuurlijk. Maar vanaf het 4e jaar gaat een kind natuurlijk naar school, krijgt daar les, gaat nieuwe dingen leren.
Dat is best volgens mij wel een verandering in de leeftijd van een kind. Daar komt heel veel op een kind af. Allemaal nieuwe avonturen gaan ze beleven. Het is allemaal nieuw, het is spannend. Dus wat je ook wel ziet bij kinderen die net naar school gaan... of zo'n kennismaking is dat ze slechter slapen... of er ontstaan spanningen en ze kunnen eerder boos zijn... of juist heel erg verdrietig. Maar dat geldt eigenlijk voor alle nieuwe dingen die kinderen meemaken. Dus eigenlijk niet alleen in de leeftijd van 4 jaar... maar je hebt elke keer weer een ontwikkeling die ze doormaken... en elke keer weer nieuwe situaties die soms best wel spannend zijn. En hoe ga je daar dan mee om? En ook vooral thuis, want wat je vaak hoort, dan zijn ze naar school gaan, komen ze thuis en dan, dan zijn ze heel erg gefrustreerd. Er is geen land mee te bezeilen, noemen ze dat ook wel eens. En dan heb je als ouders iets van, en nu? Ja. En als ik kinderen in mijn praktijk heb, en ik kom voornamelijk bij de gezinnen thuis, leren kinderen om te ontprikkelen. Dus wat kun je nou eigenlijk doen om ervoor te zorgen, als je zo gespannen voelt of er gebeuren spannende dingen, hoe ga je daarmee om? Op een manier die bij jou past. En dat is bij elk kind is dat anders. Ja. Dat soort prikkelingen, dat soort situaties, naar school gaan, met vriendjes spelen, misschien zelfs wel pesten, andere dingen. Daar komen natuurlijk heel veel emoties bij vrij. En zeker als dat natuurlijk frustratie is of angsten of wat dan ook. Hoe belangrijk is het eigenlijk voor die kinderen om die emoties goed naar buiten te brengen? Om dat al op jonge leeftijd te leren? Ja, enorm belangrijk. En mijn missie is ontstaan omdat ik zelf gepest ben. Okay. En niet 1 jaar, maar eigenlijk de hele hele tijd van de basisschool ben ik gepest, buitengesloten. En hoe komt dat? Je hebt als kind iets over je heen, waardoor je een makkelijk doelwit bent. Ja. Maar hoe fijn is het als je dan een kindercoach of een oudercoach, het is maar net hoe je het beetje naam noemt, maar iemand hebt waar je laagdrempelig naartoe bent, die niet zegt van, oh, jij hebt deze plakker, jij krijgt die stempel, maar gewoon als jouzelf. Want dat wordt heel vaak en heel snel gedacht en gedaan. Maar wij als kindercoach mogen dat niet doen en ik wil het ook helemaal niet. Want ik wil echt het kind zien zoals die is. Met alles erop en eraan. En ik denk wel eens van, goh, was er maar zo'n kindercoach geweest voor mij. Dan praten we over 28 jaar geleden. Dus dan gaan we al een tijdje terug. Dan was dat er niet. Dan had ik minder hoeven vechten nog met mijn zelfbeeld. Met mijn onzekerheden. Weet je, als jij stevig in de wereld staat omdat je weet wie je bent, omdat je weet wat je kan doen als het even niet meezit, als het tegenvalt, of als er dingen tegen je gezegd worden die je niet zo leuk vindt en je kan op een goede manier voor jezelf opkomen, niet gelijk gaan vechten of het in andere dingen gaan zoeken. Ja, hoeveel mooie mensen gaan we de wereld toch veel mooier maken? Hoeveel mooie mensen kunnen we daar dan niet... Ja, je maakt elkaar een stuk blijer. Dat ben ik met je eens. Ik ben vroeger, maar dat was volgens mij niet op de lagere school, maar wel op de middelbare school, een beetje gepest. Dus ik herken wel iets van het geheel. Ik heb het niet ervaren als, ik ben enorm gepest, laat ik het zo zeggen. Nee. Maar we hebben het over allerlei emoties, frustraties en angsten en ook een stuk agressie. Het zijn natuurlijk niet al te fijne emoties natuurlijk. Wanneer stap je nu als ouder of misschien wel als leerkracht op de ouder af natuurlijk, die moet natuurlijk de toestemming geven om een kindercoach in de arm te nemen, om hulp te vragen in het geheel? Nou, wat je vaak ziet is dat er al een hele weg is afgelegd. Een hele lange strijd geweest is binnen het gezin of op school. En dat je op zo'n punt komt van, nou weet het echt niet meer, we zitten met onze handen in het haar. En eigenlijk die fase daarvoor. En ik zeg ook altijd, als je denkt, oh, er is weer een fase, hoe wil je die fase doorgaan? Wil je die fase doorgaan op een ontspannen manier samen? Of wil je die fase doorgaan van, ik moet overleven als ouder zijn, als vader of als moeder of als leerkracht. En het gaat wel vanzelf over. Ja. Maar hoe fijn is het als je in die fase, zowel voor jezelf als ouder zijn, zegt van, ik kan die fase ook op een ontspannen manier doorgaan. Joh, ik bel of ik mail en ik heb al eens een kennismakingsgesprek of eens een gesprek van, goh, kan je me helpen? Heb je wat tips? Het is zo laagdrempelig. En wees ook niet bang, want het is heel sterk om hulp te vragen. Want in elk gezin, er is altijd wel iets. Of je loopt altijd wel ergens tegenaan. Ik kan uit eigen ervaring spreken. Er is altijd wel iets natuurlijk met een kind. Maar in hoeverre, wat jij zegt net, het liefste fase ervoor.
Dat betekent, althans dat is mijn interpretatie dan, dat je het liefst niet moet laten komen totdat er hele zware problemen zijn. Nee. Maar liever al veel eerder aan de bel trekken. Door het kind op dat moment op een goede manier te kunnen begeleiden en te kunnen helpen. Het kan zelfs preventief, hè? Het kan zelfs dat je zegt van nou, ik vind het fijn om dat mijn zoon of dochter naar een kindercoach gaat. Om te leren voor zichzelf op te komen of met die emoties om te gaan. Je geeft namelijk een hele mooie aanvulling in die rugzak van die kinderen mee. Dus ja, het kan ook preventief. Maar op het moment dat jij ziet dat er problemen zijn binnen je gezin en je weet gewoon echt niet meer wat je moet doen. Ja, laat het gewoon niet aanslepen. Ja. En laat je ook niet gek maken door je omgeving. En ga ook niet denken, het gaat vanzelf wel over. Nee, want het wordt dan alleen maar erger. Maar jouw zoon of dochter zit dan wel al een tijdje niet lekker in zijn vel. Nee, dat klopt. Emoties gaan over het algemeen niet vanzelf over als een geschaafde knie. Nee, zo werkt het niet. Nee, het zou fijn zijn, maar zo werkt het niet. En door, denk ik, erover te praten, althans dat is mijn ervaring, dan een beetje maak je het probleem, voor zover dat stuk emotie dan ook een probleem is, maak je iets lichter. Ja, klopt. Wordt er uiteindelijk, een kind zit op dat moment op school, krijgt natuurlijk ook van alles te leren. Maar in mijn beleving zijn dit geen onderwerpen, als ik terugdenk aan een eerdere uitzending met een onderwijscoach, zijn dit geen onderwerpen die een kind in de klas meekrijgt, zeg maar. Nee, en ik zou het fijn vinden dat het als een vanzelfsprekendheid wordt gezien, maar dat begrijp je. Nou, her en der wordt er wel al met de kleurenmonsters gewerkt. Zo ook op een kinderopvang waar ik een tijd gewerkt heb, daar hebben we daar ook een project voor opgezet. Deze bedoel je? Ja. Ik heb er hier 2, volgens mij is dit meneer Boos. Ja, dat klopt. En die andere is bang. Ja. En zo hebben we een hele ris van blij en verdrietig en we hebben zelfs in de war. Want ja, je kan ook gewoon van alles voelen en helemaal niet weten wat je nou eigenlijk voelt. En dat gebeurt eigenlijk vaak. Maar kijk maar eens naar onszelf. Wij als volwassenen vinden het ook moeilijk om over ons gevoel te praten en te vertellen wat er is. En wij lopen daar ook een tijd mee rond voordat je partner zegt, gaat het niet helemaal goed? Of tenminste bij ons dan. En dan denk ik, nee, het gaat prima. Maar dan weet je eigenlijk ook wel van, er is iets. Dus en als wij dat al eerder hebben geleerd, dan hoeven we daar zelf ook niet tegen aan te lopen. Maar er zijn dus jij gebruikt ze in je praktijk. Ja. Om een kind aan te laten geven, dit is mijn emotie op dit moment. Ja. Ik ben boos, ik ben in de war, of ik ben angstig in dit geval. En in de war en alle andere zijn er natuurlijk ook. Maar dan kan een kind natuurlijk op een hele mooie manier aangeven, dit is hoe ik mij nu voel. Ja, en het mooiste is, met mijn dochter, die heeft haar eigen koffertje. Kijk, want het hele koffertje neem ik dan mee en dan stop ik ook van alles nog in. Het toverkoffertje noemen we het. Leuk. Vandaag was ook een meisje, heb je je toverkoffertje mee, Marieke? Tuurlijk. En zij heeft haar eigen kleurenmonsters, want anders was ik ze steeds kwijt. En kaartjes. Ja, ik voel me niet fijn, mama. Kun je het me laten zien? Ja. Want jonge kinderen vinden het nog heel moeilijk om daar woorden aan te geven. En dat is ook gewoon lastig. Maar door het te zien en door het neer te leggen, zoals verdriet, neergelegd met kaarten, met de kleurenmonsters. Nou voel ik me helemaal nieuw, mama. Kijk, en dan denk je hoe fijn is dat? Hoe fijn is dat? En dan hoef je er verder niet over te hebben. Maar dan weet je dat dat eigenlijk al een heleboel in werking zet voor jou. Ja, in mijn geval voor mijn dochter. En die kon gewoon lekker gaan slapen. En dat is eigenlijk een klein stukje emotionele vaardigheden die je ze meegeeft door wat je voelt. Dat zit natuurlijk officieel hier. Ook in woorden uit te kunnen drukken. Ja. Al was het maar door te laten zien, ik ben een beetje bang vandaag. Ja. En dan hoeft het meer in eerste instantie helemaal niet te zijn. Ja. Maar dan weet je wel wat er in je kind omgaat. En dat is natuurlijk ook heel fijn. Want achter elk gedrag en elke emotie, daar zit een reden achter. En het kan zelfs nog zijn dat een kind iets heeft meegemaakt en maanden later ineens ontploft dat jij denkt, waar komt dit nou vandaan? Ja. En dan komt het er uiteindelijk uit en had je daar nog last van? Joh, daar heb je dan zelf nog niet eens aan gedacht. Jij zegt net, je bent niet alleen kinder, maar ook oudercoach. Ja. Dus het is de combinatie van kind met ouder, als ik het goed van je begrepen heb. Ouders vinden er ook wat van, laat ik zo zeggen, van een ervaring met jou. En daar hebben we eigenlijk ook een klein filmpje van meegenomen. Van een ouder die uitlegt waarom zij die kindercoaching zo belangrijk vindt. Zullen we er ook nog even naar gaan we doen? Vooral open naar elkaar zijn en daarover over praten. Ja, dat is mooi.
kinderen, als ik dat dan zo zie in dat traject, dan is communicatie en gevoelens zijn mooie onderwerpen waar dat je veel mee kan bereiken. Je kan elkaar beter gaan begrijpen waarom iemand reageert. Bijvoorbeeld als onze dochter nou boos reageert, waarom reageert ze? Heeft ze al een drukke dag gehad? Is er iets voorgevallen? Kunnen we er al overleggen? Van, heb je nou grijze wolk boven je hoofd? Kunnen we daar wat aan doen? Konden we dat voorkomen voor de volgende keer? Zulke dingetjes komen dan naar boven. Dus ja, je leert echt... Iedereen ontwikkelt zich, zeg maar, eigenlijk in dat proces. Jij als ouder. Want ja, de kinderen die houden een spiegel voor je. En die spiegel kan leuk zijn. En dat is leuk. Maar daarin zie je dat je echt invloed hebt... als ouder zijnde op je eigen kinderen. Het kan in de positieve en de negatieve zin zijn. En daaraan ga je dan samen werken. En je gaat kijken wat je kinderen dan ook mee wil geven. Wat je zelf wil veranderen of niet wil veranderen. Want dat is ook een proces waar je zelf eigenlijk doorgaat als ouder zijnde. Maar het is ook zo mooi dat je uiteindelijk ziet dan bij de kinderen dat je er makkelijk met elkaar over kan gaan praten. En ja, vooral die gevoelens die dan spelen, waardoor iemand gaat reageren, dat je daar met elkaar kan inspelen. Dat is, is echt heel mooi. Het is heel veel. Nou, het verhaal van Chantal was voor mij eigenlijk best duidelijk. Zij hadden niet eens een aanleiding nodig. Ze waren gewoon nieuwsgierig naar wat het voor hun kon betekenen. Waarbij je inderdaad in het gezin ook ziet dat je met elkaar in gesprek gaat over hoe wil je nu eigenlijk je kinderen begeleiden en helpen daarin. Ja, en dat is het allermooiste, dat je daar voor open kunt staan en dat je elkaar verder wilt helpen. Want ik kom niet om te zeggen van dat doe je goed of dat doe je fout. Nee, we gaan kijken waar loop jij tegenaan, waar loop je samen tegenaan en waar kan ik jullie in ondersteunen en hoe gaan we dat samen doen. Ja. Want dat vind ik echt het allerbelangrijkste, het samen doen. Ik heb ook niet alle antwoorden en alle oplossingen, maar gaandeweg kom je daar samen achter. Het is ook een stukje, door samen te praten en oefeningen te doen, word je bewust van, ook van jezelf als moeder of als vader zijnde. Want alles wat je zelf geeft, dat krijg je ook terug. Ja. Dus ook als jij niet lekker in je vel zit, ja, dat zullen we allemaal herkennen. Ook dat krijg je terug. Ja. Ja. Zijn er nou ook, we hebben toch altijd er eigenlijk liefst niet te veel zware problemen moeten zijn. Maar zijn er nou ook situaties die heel specifiek aanleiding kunnen zijn om toch contact op te nemen met een kindercoach, om een stukje begeleiding daarin te krijgen? Oh, als je merkt dat je weinig contact krijgt met jouw zoon of dochter, weinig wilt vertellen, het moeilijk vindt om zich te uiten en om de haverklap een driftbui ontstaat. Of als je merkt van, goh, mijn zoon of dochter komt thuis en die vertelt dan toch van ik voel me niet zo fijn, ik weet niet zo goed hoe ik met mijn vriendinnetjes om moet gaan. Het zijn soms van die hele kleine dingetjes waar je een kind wel heel erg bij kan helpen en ondersteunen. Ja. En wij zijn geen jaren, als kindercoach ben je geen jaren in een gezin. Nee. Maar het is echt kortdurend, oplossingsgericht samen kijken en handvaten geven. Hoe zit dat eigenlijk op het moment dat je als gezin met een wat zwaardere situatie, zoals bijvoorbeeld een scheiding of een verlies te maken hebt, al dan niet van een ouder, maar misschien ook zelfs wel van een oma die heel erg dichtbij staat. Is dat ook een aanleiding daarvoor? Want een kind kan zich volgens mij dan ook echt wel wegstoppen. Nou, soms. Vooral ook met een scheiding. Hè. Dat is gewoon heel erg zwaar voor een kind. Dat heeft heel veel impact. Of je nou met heel veel ruzie uit elkaar gaat of juist niet. Het heeft allebei zijn impact op een andere manier. En dan zie je dat loyaliteit toch echt wel dat is eigenlijk een onderwerp op zich. Ze willen loyaal zijn aan hun moeder, aan hun vader. En hoe ga je daar dan mee om? En wat je dan ook vaak ziet, is dat een kind heel erg zorgt voor mama of voor papa. Omdat hij net even iets zwaarder heeft in het zicht van het kind. Maar zichzelf vergeet. Dus die zelfzorg zetten ze al gelijk aan de kant. En op het moment dat jij dan wel de hulp inschakelt voor het kind, maar ook voor jezelf, dan ga je zien, dan wordt het geen zwaar beladen, hoe zeg je dat? Onderwerp of bespreekbaar, gevoel in heel dat lijf. Ja. En hoe eerder je daarbij bent en daarmee aan de slag kan gaan, hoe minder grote effecten voor later zijn. Ja. Nu werk jij met Joep
als vriendje van de kinderen, zeg maar. Ja. Om in ieder geval tegen Joep te kunnen vertellen wat ze willen vertellen en kunnen vertellen natuurlijk op zo'n moment. Gebruik jij naast die kleurenmonsters en deze die ik net vast had, gebruik jij daarnaast nog meer hulpmiddelen? Want ik zie hier een aantal boeken staan. Ja. Die gebruik je ook in... Ja, vooral met het jonge kind zijn prentenboeken natuurlijk ideaal. En dan, nu staat er toevallig 2 boeken over boos, maar dat kan ook over faalangst zijn bijvoorbeeld, of over pesten. Ja. Het onderwerp, ik kijk altijd wat past bij het kind en dat gaat mijn koffer in. En de kleine dingetjes kunnen in de toverdoos. En weet je, je hebt gelijk contact, het is laagdrempelig en we gaan gelijk spelen. En spelenderwijs krijg ik heel veel informatie. En Joep vindt spelen natuurlijk ook hartstikke leuk met die kinderen. En dan krijg ik ook heel veel informatie door, waardoor ik steeds kan afstemmen van oké. Want ik kan zelf wel iets bedenken van, we gaan vandaag het uitgebreid hebben over boos. Snap. Maar dan is er iets gebeurd op school en dan is het kind bijvoorbeeld gepest of het heeft een situatie met de juf tegengekomen. En dan heeft dat gewoon prioriteit. Ja. Nou, en door Joep, het gaat zo makkelijk. Het is zo ontzettend leuk. Ja, het kind in mijzelf komt ook naar boven. Dus Kijk, dat is heerlijk leuk. gewoon. Dat is geweldig. Echt. Maar je hebt ook nog iets als schatgravers. Wat is dat dan? Hoe werkt dat dan bij jou? Ja, schatgravers, daar ben ik licentietrainer van. Dus ik kan bijvoorbeeld mijn collega's, kindercoaches of in het onderwijs, kan ik daar ook mee leren omgaan met die methode. En dat is ontzettend leuk. Ik heb hier toevallig, ik ga Joep even neerzetten. Ik heb zomaar 3 kaartjes gepakt. Ik weet niet welke. Oké. Het is een hele korte spelvorm die we even samen gaan doen. Oh, leuk. Als je dat leuk vindt. Om te laten zien hoe dat dan kan werken. Prima. Nou, ik geef deze kaartjes aan jou. Ja. En jij mag ze lezen. En dan mag je ze op volgorde leggen. Van 1 naar 3. Dus 1 is van, dat kan ik echt heel goed, deze kwaliteit. Want er staan allemaal kwaliteiten op. Ja. En de tweede is van, mag je het iets minder? En die derde is zoiets van, nee, die heb ik niet echt. Oké. Nou. En mag ik dat hier gewoon zo open neerleggen? Ja, mag mag ik dat gewoon neerleggen. vertellen? Want ik krijg hier een kaartje met ideeën. Geheimen bewaren en knuffelen. En dan moet ik natuurlijk zeggen waar ik dan heel goed in ben. Ja, die leg je als eerste. Ja, ideeën bij mij is wel de belangrijkste. Dat is wel iets wat mij heel makkelijk afgaat, zeg maar. En de tweede, daar begin ik natuurlijk te twijfelen, want dat is een beetje lastiger. Nou, de tweede zou ik zeggen is de geheimen bewaren. Want daar ben ik ook best wel, dat kan ik ook best wel. En knuffelen leg ik als derde neer. Eigenlijk omdat ik vind dat daar wel wat verbetering in mag komen. Dat doe ik wel, maar ik vind eigenlijk dat ik te weinig doe. Dus als het gaat richting mijn kinderen, zeg maar. En dat is ook wel heel belangrijk. Om te laten zien van, het is fijn samen. Ja. Wat ik met de kinderen doe is, en we gaan net zo lang door tot we meestal 5 schatten gevonden hebben. En dat doen we allemaal op verschillende manieren. En dan hebben ze ook een schatkistje waar ze die in gaan bewaren. Maar vandaag wil ik vragen aan jou van, dat knuffelen. Zou je dat de komende weken eens kijken of je dat meer kunt gaan doen? Ja, natuurlijk. Ja. En heb jij daar nog iets voor nodig om dat goed te kunnen gaan doen? Nee, want voor knuffelen heb je eigenlijk niks nodig. Ja, je hebt jezelf en in mijn geval mijn kind nodig om dat te doen. En dat is gewoon voor jezelf bedenken. Ik ga dat nu doen. Ik ga dat vandaag 3 keer doen. Of 4 keer. Of in ieder geval een aantal keren. Dat je met jezelf afspreekt. Ik ga vandaag mijn dochter en mijn zoon alle 3 een knuffel geven. Minimaal 3 keer vandaag. Nou, dat vind ik een hele mooie. Ja. Met kinderen is het natuurlijk iets moeilijker, want die kunnen dat nog allemaal niet zo vertellen. En dan gaan we samen op zoek naar andere schatten waar ze dus heel goed in zijn. Waar ze achter zijn gekomen van, oké, welke schat heb jij dan nodig? Nou, heb jij ideeën nodig om meer te knuffelen? Ja. En deze komt dat niet helemaal overeen, maar vaak zie je in die coaching dat wel allemaal in elkaar valt, de puzzel. En dan gaan we daar gewoon een plan voor maken. En dan betrek ik de ouders er ook bij van, deze week gaan we oefenen met geheim bewaren. En daar hebben ze wel jou voor nodig. Ja, dus mooi. Dat werkt heel mooi. Ja. Ik denk dat het ook heel belangrijk, want op dit moment zijn er op scholen eigenlijk volgens mij geen kindercoaches. Althans, ik zit natuurlijk met wat meer middelbare schoolleeftijd.
Toen was dat niet zo. Er waren leerkrachten op school die doen ontiegelijk hun best. Daar zeg ik, dat is allemaal Zeker. hartstikke fantastisch. Maar soms zou ik me voor kunnen stellen dat ook zij wel eens wat hulp van onder andere een kindercoach kunnen gebruiken. Om in ieder geval te weten wat is er met leerling X aan de hand die op dit moment in de klas misschien wel niet zo heel erg lekker in zijn vel zit. Misschien een beetje stil en teruggetrokken is. Nou ja, het fijne is dat een kindercoach echt heel mooi aansluit bij die sociale emotionele ontwikkeling. Ik sta daar ook helemaal. Ik sta buiten de klas. Ja. Ik kan zowel in de klas meekijken als observeren. De gesprekken met de leerkracht hebben, met ouders hebben. Kan thuis meekijken. Dus ja, dan heb je echt wel een compleet beeld. En als je dat dan samen kan voegen met de leerkracht, de interne begeleider. Ja, dan heb je een fantastisch team als je het zo kan doen. Dus wat mij betreft mag dat echt wel meer gaan groeien. En samen ontdekken hoe we dat dan vorm kunnen geven. Mooi. Dat zou heel mooi zijn als dat de toekomst natuurlijk gaat brengen. Zeker, ja. Ik wil jou in ieder geval hartelijk bedanken. En ik wil de kijkers uiteindelijk ook bedanken. Maar ik heb gevraagd of Joep dat ook nog even wilde doen. Nou, gaan we kijken. Zou dat lukken? Joep, dat mag je in die camera doen. Hoi! Oh, even kijken hoor. Kijken. Oh, hallo lieve kijkers. Ja, ik heb nog een tip van Joep voor deze week. Let op, daar komt hij. Geef wat meer kleur aan de wereld. Fantastisch. Dankjewel.